Jorden zei ze net van dit of dat, dan zei ze, ik mag nog zo lang. Dan denk ik mag nog zo lang. Ja, maar dan blijft wij dat je nog zo lang mee. Ja, het begin van het bedrijf geworden, de foto van vroeger van oud, dat is die. Dat show van dit, hoe het nou is en hoe het toen weer, dan is er al heel wat speakers verlangen. Je bent het liedste mansje aan de rug te komt, op de foto. Ja, vanaf jou jongens. Toen dus hij niet vroeger begonnen ben, dat we met veerreden, dat ken je misschien, maar dit is de veewijn. Dat had het begin geweest en toen hadden ze later de kunstmest en brandstof en striehandel erbij in. En veerreden, dat had ik, moest ze mijn hele leven dienen. Van mijn 14e sowieso, tot de maand en Klaus weer. Toen ben alle veerreden bijna uitgestopt. Dit is mijn broer en ik hebben de brandstof aangebracht. Oh ja. Thuis op zakje en dan op een schoolkarren en ik loeken en hij trouwen en dan hing er een ton op. Dus hij is in 22 stond en toen had mijn oudste broer en ik, die had toen de bedrijf nog. Het leenbedrijf ben wel begonnen toen mijn eerste trekker, nou let dat in 1950 was dat. Ik ben hier 16 in die buurt. Dus in de buurt van 1950. Die vraag kwam toen. He. De boeren werden altijd naar wend met de hinders. En toen kwamen op beerplakken begonnen met leembedrijf. En het begon meer voor de boeren te menen. En het heer thuis en Sabbathenne. En dat zo in 12 jaar ook. Toen is mijn broer opgehouden. Die was een paar jaar ouder en die is geen oud. En toen had papa en ik, van 12 jaar had papa en ik 3 jaar verder gegaan. En Foppe is jouw zoon? Papa is mijn zoon. Nu krijg ik mijn help. Ik ga dan 1 keer in de week help, nu krijg ik nog gelijk. Die zei dan maar, joh, overal ik even aan waar het hier bent met de dinges. En dat doe ik altijd op mijn vast plekje. Hier in dit hoekje, en dan kan ik net uitgleden, kan ik net zo bij het omvallen. En dan hoop ik dat het meestal wat goed wordt. Ik hou er wel in mijn rits, en die verloopt niet verder. Nou word je al in december, hoe oud word je dan? 90. We leven en wel zijn al, ja. Hij komt hier elke dag, ja. Ja, en dan, ik denk van, dat is een putje voor paken, hè, want zou het eigenlijk, je bent het bedrijf eigenlijk wat neer, paken is een putje. En dan gaat er wel even gaat er heen. Hoe is die baan maar in huis? Ja, goed hè? Ja, Ja, moet wel hè? ja dat kennen ze net ooit. Nee. Nee, dat is, nee nooit, we gaan nooit spullen wat ik maar, dat is, nee. En dat papa zei van, hij het morgen wel even strand laden. Hij zei net van, hij mag morgen strand laden. Of school hij het morgen wel even strand laden. Altijd met de vragende factor erin. Let me zo zeggen, nee, we gaan er nooit spullen aan. Nee. Dus krijg ik niet. Je doet ervoor dat je zo binnen en zo fit. Dit is zijn hobby, is alles. Als er geen werk is, dan is het drama voor hem. Ja? Dus, ja, dat vind ik vervelend. Hij leeft met de jongens mee. En, ja, strandrijden, kraan draaien, dat is zijn grootste hobby. Dus van jongs af aan eigenlijk al. En nou ja, dat zie ik wel. Hij doet alles op gevoel.
Maar het gaat nog heel redelijk, vind ik, voor een van die 90. Als ik met de jongens mee wil, dan moet ik je maar zo'n, dan ben je zo'n worden. Dat is dan de krieg nog. Dan ben je hem zo'n worden. Maar dan ga ik mijn trompje eten mee, mijn pemmersflessen mee voor de hele dag. En dan ga ik maar de thee op, ga ik 3 bakjes koffie gaan. En dan ben je hem zo'n worden. En dan ging ik met de kraan mee en dan hing het er maar vanaf. Maar dan komen de jongens thuis. Nee, en dan moet ik jongs warm eten en dan was ik altijd meisjes warm in. Oh ja. Dat is het verschil. Maar je had net zoiets van, nou ja, ik heb mijn tijd wel gewoon qua werk, ik bedoel lekker lezen. Nee. Want ik ga maar in een hobby. En dat wordt werk. Ik ga ooit in hobby's helemaal niks. Snijden ben mijn middendreekste dagen. Ja. Ja, dat is gewoon zo. Hoe is dat zo? Dat jouw zoon hier nou de baas is? Geen les van hand. Nee hè? Nee. Luistert hij nog wel een beetje naar jou? Nee. Nee hè? Nee. Goed ik net. Nee? Nee. En houdt hij zich nog maar bedrieuwd aan? Van nou jongen, dat moest even nog eens doen of? Hij zei zijn mening wel, dat zit er van de generatie al in natuurlijk. Maar wij gaan wel eens eigen gang, maar we lezen een heel soort hoer. Hij werd van de hoed in de rand eigenlijk. Wat ik er meer van zeggen? Nou, mijn papa maar vrij. Ja, En Anje weet het beter. Komt alle dagen en praat je met je. Ja. Ja. En hij weet waar ik zit in het kantoor, dus dan komt er even de hel en dan praat er even en dan, dan kan je daar weer beginnen. Ja, Dat is toch wel bijzonder dat hij op deze leeftijd dan nog zo. dat is toch super. Ja. Maar als je hierin zit, wat vind je hier zo mooi aan? Ja, wat vinden jullie al heel vaak? Als je me daarmee voortstuurt, dan wordt het niks. En ik denk dat ze jou hiermee zei, dan wordt het ook niks. Nee, ik denk het net. Nee. Dus nee, dat zeg ik helemaal veel aan. Ben ik gewoon niet in zitten, maakt me niks uit. En de kraan kan je meer zitten, je hoort net maar door verkeerd te denken. Je moet die stront laden of je moet die groen laden. Of, ja, van hen dan keeper ik nog wel oud, een prutje en zo. Maar de jeugd die stage en die wilden ze graag trekken deden. Dus nou, dat deed dat reden. Maar hoe lang wil je nog terug hier? Nou ja, dat is een moeilijke vraag. Misschien dat ik er bij omval. Ja, zeg je dat nog maar. Ja. Maar zolang je het fysiek aankennen, dan... Ja, dan kan je nou wel eens wegkomen. Dat je hem dan net met pensioen bent of zo. Want je hoorde dat zei ze net van dit of dat, dan zei ze, ik mag nog zo lang. Dan denk ik mag nog zo lang. Je mag dan blijven bij dat je nog zo lang mee. Dat weer.